Zowel partijvoorzitter zijn als fractiemedewerker. Bij de Partij voor Zeeland gebeurde dat. En dat mocht, maar nu niet meer. We zien toch soms dat belangen wel degelijk verstrengeld kunnen raken als in het politiek bestuur mensen te veel petten op hebben. En verder in deze uitzending. Transportbedrijven worstelen met dichte tunnel. En de Pieter Post van Ritten stopt. Goedenavond. De voorzitter van de Partij voor Zeeland is jarenlang ook fractiemedewerker geweest van zijn partij en kreeg daarvoor een vergoeding. Dat blijkt uit onderzoek van Omroep Zeeland. Volgens de regels mocht dat, maar het deed wel menig wenkbrauw fronsen. Hij was partijvoorzitter en tegelijkertijd fractiemedewerker van zijn Partij voor Zeeland. Met andere woorden, hij is de baas en was tegelijkertijd in dienst van zijn werknemers. En die combinatie trekken de Provinciale Staten in twijfel, met voorzitter Hugo de Jonge voorop. Partijvoorzitter zijn en tegelijkertijd fractiemedewerker zijn op de payroll, dat is niet de bedoeling. In 2023 en 2024 kreeg Weststraten een vergoeding van €1100 per maand. Een bedrag dat vergelijkbaar is met het loon van andere fractiemedewerkers. En let op, zijn dubbele rol was compleet volgens de regels. Maar critici vragen zich af of het moreel gezien wenselijk is. In dit geval, de voorzitter van de partij is ook degene die mede verantwoordelijk is voor het samenstellen van de kieslijst. En tegelijkertijd werkt hij dus ook voor de statenleden. Dus dat betekent dat hij verantwoording aflegt aan de mensen die hij straks wel of niet hoog op de kieslijst moet gaan zetten. Ja, dat vind ik wel ingewikkeld. Politiek deskundige Bel vraagt zich af in hoeverre discussie mogelijk is binnen de partij. Wat ook kan, is dat je als statenlid voorzichtiger wordt. Omdat je alleen maar weet dat die fractiemedewerker gaat over jouw politieke toekomst. En het klinkt misschien wat ingewikkeld allemaal, maar puntje bij paaltje heeft de provincie deze mening. We zien toch soms dat belangen wel degelijk verstrengeld kunnen raken als in het politiek bestuur mensen te veel petten op hebben. Dus, om te voorkomen dat iemand hetzelfde idee heeft als Weststraten, stemmen de Provinciale Staten voor het aanscherpen van de regels. Waar het voorheen nog mocht, is het nu verboden. Die regel hebben we aangepast per 1 januari en dat kan dus ook niet meer. Weststraten heeft zijn functie als fractiemedewerker al voor het aanscherpen van de regels naast zich neergelegd. En uiteraard hebben we Marien Weststraten om een reactie gevraagd, maar hij wilde niet inhoudelijk reageren. De ondernemingsraad van Douw heeft ingestemd met het sociaal plan dat het bedrijf heeft opgesteld. In Nederland verdwijnen 600 banen, de meeste bij de hoofdvestiging in Terneuzen. En daar vinden vanaf 10 augustus de eerste gesprekken plaats met werknemers van wie de functie vervalt. De verwachting is dat er maar voor een klein deel van hen ander werk binnen Douw gevonden kan worden. De meeste zullen worden ontslagen. Er is een inzamelingsactie gestart om de rechtszaak te betalen die de brandweer in Cadzand heeft aangespannen tegen de veiligheidsregio. Een man uit Oostburg, wiens vriend bij de brandweer zit, wil €7.500 bij elkaar krijgen. Het gaat volgens hem om de veiligheid van Cadzand. De veiligheidsregio heeft de post gesloten omdat er te weinig personeel is. Maar de brandweermensen vinden dat er niet genoeg gedaan is om de post open te houden en stapten daarom naar de rechter. De eerste zomerschool in Capelle werd vandaag feestelijk afgesloten met onder andere een mini-botenrace en vooral veel eten. De directeur kijkt positief terug op de afgelopen weken en de leerlingen ook. Heel erg leuk. En wat vond jij? Heel veel leuk. Wat vond je het leukst? Nadat we uitjes gingen doen naar het museum en naar het bos. Nu vakantie dus, maar of iedereen dat ook echt wil? Nou, het leuke was wel dat zelfs na 2 dagen al er kinderen waren die zeiden: oh juf, kan deze school niet langer duren? En kunnen we niet voor altijd een zomerschool doen? Nou ja, dat wil je graag horen, dat is superleuk. Blijft Zeeuws-Vlaanderen begin volgend jaar verstoken van mosselen uit Ierseke?
Het wordt in ieder geval een hele klus om die daar te krijgen door de gedeeltelijke afsluiting van de Westerschelde-tunnel als de scheur gerepareerd wordt. En zo zijn er talloze transportbedrijven die hiermee worstelen. De verwachting is dat het miljoenen kost. Er zitten heel veel haken en ogen aan en het is geen appeltje-eitje om dat op een goede en betrouwbare manier te regelen. Dit logistieke bedrijf in Ierseke vervoert dagelijks per vrachtwagen mosselen door heel de provincie. Dat wordt straks tijdens de reparatie van de scheur in de Westerschelde-tunnel een behoorlijke uitdaging. Niet alle ritten zijn namelijk vooraf goed te plannen, maar wil je door de Westbuis in die periode moet je juist vooraf een bloktijd reserveren. Mis je dan zo'n bloktijd, ja, dan heb je gewoon een probleem. En dat is eigenlijk direct wel een groot probleem, want je kan niet op dat moment ook weer een andere bloktijd regelen. Dus dan moet je om gaan rijden. Komen wij te laat bij een supermarkt, ja, dan zegt de supermarkt, ja, je afspraak is voorbij, je krijgt €500 boete. Of ze zeggen van, ja, je bent helemaal te laat, neem je handel maar meer terug. En dan zijn de klanten van ons, die zijn daar de dupe van. En vrachtwagens mogen niet zomaar door de tunnelbuis. Alleen als ze vertrekken vanuit Zeeland en ook een eindbestemming hebben in de provincie. Vanaf eind augustus kunnen logistieke bedrijven een ontheffing voor een heen- en terugrit aanvragen voor de volledige 4 maanden dat de Oostbuis dicht is. Maar de aanvragen worden pas op een later moment goedgekeurd, zodat kleine en grote bedrijven evenveel kans hebben op een bloktijd. Maar echt reserveren kan nu dus nog niet en daardoor kunnen veel bedrijven nog geen concrete plannen maken. Dat reserveringssysteem is op zich niet verkeerd. Ook om het te reguleren, want anders dan weet je nooit wanneer er hoeveel auto's komen. Dus dan heb je er geen grip meer op. Alleen ja, de tijdstip en de planning van dat systeem te testen of het gaat werken. Ja, dat maakt dat het wel heel kort dag wordt om dit allemaal goed te organiseren. Werkgeversorganisatie VNO-NCW Zeeland deelt de mening dat er nog veel onduidelijkheid is rond dat hele reserveringssysteem. Het gaat ons eigenlijk te langzaam, dus we blijven druk voeren om dat te versnellen. Want die duidelijkheid is nou het meest belangrijke. We zeggen ook nadrukkelijk tegen de provincie, ga nou nog niet verder sleutelen aan maatregelen, misschien wat kleine aanpassingen. Maar zorg dat iedereen daar precies weet wat kan en niet kan. En op basis waarvan partijen dan, bedrijven, maar ook gewoon burgers aan beide kanten van de tunnel, maatregelen kunnen nemen en weten waar ze aan toe zijn. Hier in Ierseke wordt wel al nagedacht over zulke maatregelen. Kijken of er alternatieve routes voor te verzinnen zijn. Of dat we auto's anders indelen. Om maar zo min mogelijk door die tunnel te hoeven. Maar daar zit een kostenplaatje aan. De logistieke sector verwacht zo'n €250.000 per dag kwijt te zijn aan al die maatregelen. Komen jullie die 4 maanden door? Ja, we zullen wel moeten. Maar het zal voor veel overlast gaan zorgen. Daar zijn we van overtuigd. 50PLUS in Vlissingen wil weten of het gemeentebestuur de eigenaar van het arsenaal juridisch onder druk gaat zetten om het pand op te knappen. Het monumentale arsenaal en het theater ernaast staan al 5 jaar te verkommeren. Het Vlissingse gemeentebestuur zegt af te moeten wachten tot de eigenaar iets doet. Maar Omroep Zeeland berichtte gisteren dat er wel degelijk juridische mogelijkheden zijn om de eigenaar tot herstel van het pand te dwingen. 50PLUS vraagt het gemeentebestuur om snel actie te ondernemen. Morgen opent het Industrieel Museum in Sas van Gent een nieuwe tentoonstelling vol technisch speelgoed. Met als blikvanger deze hijskraan. Hij is 4 meter lang, 1,5 meter breed en 1 meter of 3 hoog. En wat zou het gekost hebben aan materiaal? Duizenden euro's aan mecano-onderdelen. Dankzij een oproep heeft het museum een flinke verzameling bij elkaar gekregen. De opbrengst was groot, alleen erg eenzijdig. Ik had gehoopt dat er ook iets meer op het gebied van bijvoorbeeld elektronica zou zijn of van chemie. Er zijn ook hele mooie bouwdozen van geweest, maar die hebben we helaas niet gezien. Dat is een beetje jammer. En toch zal het voor velen een feest der herkenning zijn, al dat technisch speelgoed. Een dag met een lach en een traan vandaag in Rittem. Er werd afscheid genomen van postbode Piet. Nou, ik schrik er eigenlijk heel van. Dat had ik helemaal niet verwacht. Zoveel mensen. Het is echt uitstekend.
Met Post in zijn achternaam was het werk hem bijna op het lijf geschreven. Piet Postuma was 17 jaar lang postbode en werd dorpsicoon in Rittem, die niet zomaar zijn post kon verlaten. We hebben een bedankje op de deur geplakt voor Piet, onze postbode. Die gaat dit jaar met pensioen, of vandaag eigenlijk. En we wilden hem toch even bedanken. En normaal schuifelt hij natuurlijk langs, maar nu hebben we maar een groot plakkaat gemaakt. Ik heb chocola en dat is voor Piet, omdat hij altijd zo zoet, braaf alles rondbracht. Die mopperde hij wel een beetje, maar jaren heeft hij de post bezorgd. Dus u gaat hem wel missen? Dat denk ik wel, ja. Zijn figuur ga je missen. Piet begon vol goede moed zijn laatste dag, maar hij was één belangrijk ding vergeten. Ja, ik was zo zenuwachtig op de weg hier naartoe ook al. Post vergeten, weet je wel. Maar mijn collega's die brengen dat terug. Dat komt allemaal goed. Dat blijft altijd in mijn herinnering. Ik vind het geweldig. Vanmorgen was het bewolkt en wat nevelig. 's Middags kwamen er iets meer opklaringen. Maar vooral aan zee en op Schouwen viel ook een buitje. Het werd 24 tot 26 graden. Morgen veel zon, landinwaarts soms wat stapelwolken. Ook zondag vrij zonnig en vanaf maandag wordt het weer warmer. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend.